Hier hing allemaal werken van mij op. Allemaal authentieke werken die ik speciaal had laten maken voor deze tentoonstelling. Kunstenaar Tom Herk heeft zijn 15 kunstwerken net uit de kapel weggehaald. Allemaal samen waren ze zo'n 30.000 euro waard. Niet alleen zijn de werken vernield, ook de kapel is zwaar beschadigd. Men heeft blijkbaar brandversnellers gebruikt. Men heeft die dus onder de deur laten doorlopen. En dat heeft dus ja, toch wel reactie gehad. Donderdagnacht hebben vandalen ook al geprobeerd om een ander werk van de kunstenaar te vernielen in een kerk in de buurt. Een beeld van een koe die aan het kruis genageld is. De vandalen probeerden toen de touwen waaraan het kunstwerk ophangt door te snijden. Dat deze toestanden nog altijd gebeuren, anno 2017 in België, waar net de vrijheid van meningsuiting hoog in de vaandel staat. Ja, ik vind het eigenlijk wel ergens onbegrijpbaar. De nacht van donderdag op vrijdag proberen het kunstwerk te vernietigen. Nu vanmorgen deze wansmakelijke daad. Ja goed, ik hou mijn hart vast. Waar gaat dit eindigen? Is dat het laatste wat we gezien hebben? Een religieuze groep had eerder al kritiek geuit op de volgens hen satanische kunst. Maar zij zeggen dat ze niets met het vandalisme te maken hebben. De burgemeester gaat nu 2 extra camera's plaatsen en er komen meer politiepatrouilles.